Goedemorgen en leuk dat je kijkt deze nieuwe video. Mijn naam is Leroy, ik ben met Marije en je ziet het achter ons. We zijn hier bij Animal Kingdom, hier in Orlando, Disney World. En dit is misschien wel het park waar ik het meest naar uit heb gekeken. En jij? Ja, dit is echt één toffe beleving. We gaan het beleven hier naar binnen, we gaan snel naar binnen en dan gaan we wat mooie beelden voor jullie schieten. En we zijn binnen hier in Magic Kingdom. Wat lekker is alles is hier gewoon super, ja, dat is ook tof om te zien. Alles is hier super bedekt, het zit hier midden in de bossen. En ja, het is wel echt tof om hier gewoon al binnen te zijn. We zijn hier om 8:45. Je mag eigenlijk vanaf 9 uur mag je verder het park in naar alle attracties. Slaap je on property, dan kan je dus om 8:30 al naar binnen. Ja, het is super tof. Het is gewoon even wachten tot we verder kunnen in het park. Het is echt een soort van in de jungle gelijk. Ja, dat zei ik net. Het is echt, alles is hier lekker bedekt en lekker veel schaduw. Ik denk dat dat wel echt super tof is aan dit park. Zeker in vergelijking met gisteren waar er echt veel dingen waren zonder schaduw. Ja, en die flora en fauna hier is ook wel echt bijzonder, hè? Ja, het is echt helemaal vol geplant. Want wat vertelde jij me nou net in de auto hierheen? Over de bomen en de planten hier? Ja, er waren meer dan 1 miljoen soorten bomen en planten geplant eigenlijk vanuit heel de wereld. Ja, dat is wel tof en dat is denk ik ook wel wat we terug gaan zien. Dus we gaan gauw kijken als we verder het park in komen wat we allemaal tegen gaan komen. En we staan hier bij de eyecatcher van Animal Kingdom, de Tree of Life. En het leuke aan deze tree is dat hij eigenlijk helemaal, het is geen echte boom, het is veel te groot. Maar hij is helemaal gegraveerd met meer dan? Hoe waren het? 300 uur? 325? Ja, ongeveer 325. En wat ook wel een leuk detail is, hè, als je echt naar de wortels kijkt van de boom, en dat zullen we straks in de buurt daar wat beelden van maken, zie je daar zeg maar, een beetje de uitgestorven dieren. Die zitten aan de grond van de boom en uiteindelijk zitten er allemaal sculpturen in de boom zelf. Het is echt een eyecatcher. Je komt over de heuvel, kom je deze kant op en dan zie je deze boom. Het is echt super tof. Wat vind je ervan? Heel gaaf, echt heel indrukwekkend. En zie je al dieren vanaf hier? Ik zie een zeepaardje die zitten. Ja. Sowieso zie ik ook gewoon normale vogels hier achter. Ja. En een leeuw, Zo'n leeuw op een bison zie ik wel. Ja, ik denk echt dat dit een ding is als je hier heel vaak naar kijkt, dat je steeds meer andere dingen ziet. En het is tijd voor ons om te gaan kijken. We hebben in ieder geval Genie Plus aangeschaft. Ik denk niet dat we het nodig hadden gehad, maar we hadden gewoon even experience van oké, ervaren hoe het is om Genie Plus te hebben. Het kostte $15 per persoon. Dat betekent eigenlijk dat je een Lightning Lane kan boeken in bepaalde windows. Nou, als je een beetje op een goede dag doet, dan kan je 2, 3 attracties zeker met Lightning Lane doen. En zodra je de Lightning Lane hebt gebruikt, kan je weer de volgende experience boeken. We lopen hier in de wachtrij van de Kilimanjaro Safaris. We hebben met de Magic Band de Lightning Lane gepakt. Nou is de standby tijd nu nog 10 minuten, maar ik dacht we gaan hem gewoon eventjes proberen. Lightning Lane betekent eigenlijk dat we gewoon de ride in kunnen gaan, dat je eigenlijk een beetje voorrang hebt op de rest. Want ja, daar heb je ook voor betaald. Dus we gaan zien hoe snel we eigenlijk in de lane zitten. Heb je er zin in? Ja, ik ben heel benieuwd of we veel dieren gaan zien. Ze zeggen dat als je 's ochtends gaat, dat je dan wel veel, lekker airco, dat je dan wel veel dieren kan gaan zien. Ja, dan zijn ze vaak nog actief. Ja, net als ons. De ochtend zijn we fit. En dan denken we gaan echt tot 10 uur vanavond door. Ja, en dan is het nu nog 4 uur 's middags, heb je 35 graden op je hoofd gehad. En dan is het iets minder allemaal. Maar goed, selfie, dat is wat het is. We zijn onderweg naar de bussen van de Kilimanjaro Safaris. Black rhino, even better to see too. There's only around 6,000 of them left in the entire world, though thankfully their numbers are on the rise. On our left, we are seeing some of the hippos that live around here. Thankfully, they're at the surface of the water, makes them so much easier to see. Each one of which can grow to be as long as a giraffe is tall. That's around 18 feet in length at their maximum size. Getting our first look into the next and by far the largest area on the reserve, this is the savannah.
Savannas are home to some of the more famous animals that live in Africa, like lions, elephants, zebra, and giraffe. I do see a giraffe walking between the trees up ahead. We'll get close to them in just a bit. From this point overlooking the savanna, you might also see a lot of the trees down here are trimmed back to around the same height. That's around the height of the adult giraffe that live here, and this is no coincidence. They nibble up all the leaves they can reach at their eye level, trimming back that canopy and allowing sunlight to reach the savanna floor. This grows grass that'll be food for some of the other animals that live here with them, like the wildebeest you can see on the right. All of this is just one example of how the animals that call the savanna their home have positive effects on their environments, changing it in ways that make it a safer, more hospitable place for other animals to live. Baby zebras are born with legs practically as long as their mother's and father's legs. Helps them to run fast in the wild to keep up with their herds, but also to run away from predators if the need may be. First thing they'll do when born is memorize the stripe patterns of their mothers, helps them to find and identify their moms, and whole herds of zebra that to us would all look the same. In the distance. Lionesses will do most of the hunting for their prides, while males will hang back protecting their territory and their cubs. Expecting to see more in this area. They weigh between 4,000 to 5,000, cooling off the blood in those ears, helping to keep the whole animal cool. But the most famous way the elephants have of cooling down is by throwing dirt, sand, or other materials. Zo, we komen net uit Kilimanjaro Safari. Wat vond je ervan? Heel gaaf. Ja. Echt heel leuk. Nou, zoals je hebt gezien hebben we echt wel een paar toffe beelden kunnen schieten met de 360 camera, met de andere camera die we hebben. Maar het was tof, het is super vroeg nog, hè. Het was een van de eerste ritjes op de safari. En we hebben wel veel dieren kunnen zien gelukkig. Wat dier vond jij het leukste om van Dubai te zien? Ik denk de giraf. Giraf? Ja. Ja, het is anders dan Beekse Bergen bijvoorbeeld. Hè. Het is gewoon echt wel meer het gevoel alsof het allemaal bij elkaar zit, dat het geen hokken zijn. Ja. En ja, echt wel groot ook. Ik denk dat we er ruim een kwartier in gezeten hebben. Dus dat was de eerste attractie van de dag. En we gaan nu gauw door hier in echt een prachtig park, Animal Kingdom. En we zijn een stukje verder gelopen hier in Animal Kingdom en we zijn hier een beetje in het Afrikaanse gedeelte. We staan hier bij Harambee Market en ja, je kan hier dus achter mij lekker een plekje uitzoeken, kan lekker wat eten. En het is hier nog lekker rustig, lekker schaduwtje ook, dus dat is top. We gaan onderweg naar Kilimanjaro Safaris. We hebben onze Genie Plus namelijk ingezet voor een ride in Pandora. Daar kunnen we tussen 10:11 en 10:12 kunnen we in. Het is nu net 10 uur geweest, dus we gaan eerst eventjes 10 minuten wachten, staat er, voor de Kilimanjaro. Nee, daar zijn we net in geweest, voor de, hoe heet die achtbaan? Die mountain. Mount Everest, Mount. Ja, Mount Everest. In ieder geval de achtbaan hier in Animal Kingdom. Daar gaan we nu heen. 10 minuten wachttijd, dus let's go. We gaan die kant op. Ja, zoals je ziet lopen we hier dus in Expedition Mount Everest. Super top. 10 minuten wachttijd.
Zo, en we komen net uit Expedition Mount Everest. Ik wil elke keer Kilimanjaro Safari zeggen, maar daar zijn we al in geweest. Jullie hebben het gezien, het was super tof en we zijn gelijk camera opgeborgen en nog een keer gegaan. Je ziet het ook aan mijn haar dat we nog een keer zijn geweest, dat zit echt alle kanten op. Wauw, wat een fijne achtbaan. Er komt er eentje bij. Ik vond Tron vet, gewoon het idee hoe je erin zit, dat het allemaal nieuw is. Maar dit is echt af. Heel leuk. Gewoon hoe die berg is, hoe die ride is, achteruit, vooruit. En volgens mij, maar correct me if I'm wrong, zijn er 2 verschillende afdalingen mogelijk. Want ik had het idee dat we net na de grot nog een keertje buitenlangs gingen. Ik kan natuurlijk gewoon de beelden terugkijken en dan weet ik het ook. Hij voelde de eerste keer ook veel langer. Ja, de eerste keer was ongeveer 3 minuten. Dit leek korter te zijn. Maar goed, het is super tof. We hebben hem 2 keer gedaan nu. Wat vond jij ervan? Ja, heel leuk. 2 keer gedaan, dat is lekker. Het is 2 keer echt achter elkaar. gewoon doorlopen, gelijk erin. Niet eens hoeven wachten. En nou, we hebben onze Genie Plus ingezet voor Pandora Navi River. Dat is zeg maar een beetje de Fata Morgana hier van Animal Kingdom, om het zo even te zeggen. Zo'n bootattractie. En die hebben over een half uurtje, dus we gaan nu langzamerhand de andere kant van het park op. Zit je erin? Ja, heel veel Oké, zin in. gaan we. Prachtig park hier, Animal Kingdom, Orlando. Terwijl we onderweg waren naar Pandora kwamen we langs Kaji Rapid Rivers. K4, Kaji. In ieder geval de wildwaterbaan. Er staat ook een bordje buiten, you will get wet, you might get soaked. En dat heb ik al inderdaad voorbij zien komen, dat het echt wel mogelijk is dat je kletsnat uitkomt. Ik heb daarom ook alvast de camera aan mezelf bevestigd. En ik hoop dat het tas een beetje droog blijft. Ja, dat gaan we zien. Want dit is zeg maar de attractie waar we in gaan. Eventjes tussendoor, als het goed is 10 minuten wachten, ze kunnen lekker doorlopen. Hebben die Lightning Lane echt nodig? Ja, alleen al voor de Pandora-wereld is het fijn dat we hem hebben. Al moet je wel voor de flight. En als je de safari nog een keertje wil doen, is het lekker. En als het later ook weer drukker wordt bij de achtbaan. Dus ja, weet je, kijk, het is $15 per persoon. €13 per, als we nou over euro's hebben. Het is wat het is. Ik denk dat het wel fijn is dat we het hebben. We kunnen lekker doorlopen. We zijn onderweg naar de volgende attractie. Het is een aardige loop, maar dan hebben we ook wat. Ik ben benieuwd hoe doorweekt we eruit gaan komen. Wel lekker verfrissend. Zo, het is inderdaad goed verfrissend, want het is hier 35 graden. Dagelijks, het is eigenlijk, ik herhaal mezelf. Maar dan is zo'n verfrissing ook wel lekker. Daarom zie je ook wel dat deze attractie aan het begin van de dag vaak nog wat rustiger is. Maar echt op het heetst van de dag, dan staat hier vaak wel een van de langere wachttijden. En dan is het lekker dat we wel de Genie Plus hebben, dat we als we nog een keertje echt willen afkoelen, er zo in kunnen. Hier wordt het wat kritischer. Dit is wel echt heel mooi. Dit is echt mooi. Dan die berg ook op de achtergrond. Oh shit, wij zijn al Ik ben nat, ik ben echt nat. Oh, jij ook. Welcome back, my friend. Please remain seated with your seatbelt fastened and inside the room. Iemand van die Step carefully out of your backpack to the front. Be sure you have all the gear you'll need for your next adventure. Thank you. Zo, en daar lopen we. Het is niet nat van het zweet dit keer, maar echt nat van de Kali River Rapids. Zeg het goed? Ja, super tof. Hier hebben we net de beelden gezien. Het is eventjes dat je hoog gaat, dan ga je echt een lange splash naar beneden. En voor de rest is het gewoon even leuk om erin te zitten. Niet heel lang, maar wel mooi aangekleed weer. Maar ja, Ik had hem wel inderdaad langer verwacht. ja, dat ook wel. Ja, wat ik zeg, mooi aangekleed en dat is ook wel echt... ja, wat is hier niet mooi aangekleed eigenlijk? Zo is het natuurlijk ook. We kunnen bijna onze Lightning Lane in, dus we gaan nu richting Pandora. Een van de gebieden waar ik het meest naar uitkijk gaan wij zo meteen benaderen.
Pandora. Dit is zo mooi. Dit is alles wat ik ervan gezien heb en alles wat ik nu ga zien. En we gaan nu beginnen weer eventjes met een fotomomentje. Ja? Ik wil het straks even doen. Ja, we hebben nu de tijd, man. Komt goed. World of Pandora. En dit is echt bijzonder. En voor degenen die de films hebben gezien, Pandora, dit gebied is gebaseerd op eigenlijk een beetje het eerste deel. Het tweede deel gaat met name natuurlijk over die waterstam. Dit gaat over die stam die in de lucht leeft. En dat zie je hier ook. Achterom. Dit is niet normaal. Wil je even die kant op om even wat beelden te maken? Ja. Dit is, ja. Ik heb hier geen woorden voor. En ik zie hier ook een prachtig moment waar we foto's kunnen laten maken. Ja, hier ga ik graag even voor in de rij staan. Wauw. Sprakeloos. We zijn net dus even op de foto geweest zoals jullie hebben kunnen zien. En we gaan nu met onze Lightning Lane richting de eerste attractie. Volgens mij staat hier naar rechts. En we komen net uit de Adventure River, maar ongelooflijk. Heel gaaf. Dit was echt heel gaaf. Jullie hebben de beelden gezien, het was echt heel gaaf. We lopen een klein stukje die kant op. We zijn nu hier in de shop. Marij heeft wat oortjes gevonden. Ja, dat is gewoon leuk. Wat kosten die dingen dan? Het zal wel $35 zijn. Ja. $35. Oortjes kosten namelijk ook $35. In Parijs had je wel meer sale, zeg maar, op de park zelf, maar dat heb je hier niet. Maar toch, oh, wat een attractie. Wat super gaaf. En ik moet echt zeggen, de Lightning Lane echt waar. Als de Lightning Lane echt waar zijn. Ja, want we gingen erin en we hebben denk ik misschien 3 minuten gaan wachten en toen konden we erin. Het was echt niet normaal. Ik wil er nog wel een keertje in. Misschien dat we nog wel gaan reserveren voor vandaag. We gaan in ieder geval ook nog naar Flight of Passage. Ja, en die winkels hier die zijn niet goed voor je hoor. Die winkels die zijn echt niet goed voor je. Kijk nou. We hebben nog helemaal niks gekocht deze vakantie. We hebben nog niks gekocht, maar het is pas de tweede dag. Ja, het is de tweede dag. is dat netjes. Dat is zeker waar. Gaan we even lunchen? Ja, gaan we die kant op. We waren op weg naar om wat te gaan eten, maar toen kwamen we langs de ingang van deze attractie. Hoe heet deze attractie? It's a Bugs Life. It's a Bugs Life. Tenminste, dat is It's veel. tough. Ik weet niet of die ook zo Ja, it's tough to be a bug volgens mij heet de attractie. Ja. 10 minuten wachttijd. Ja, we zijn er nu toch, laten we gewoon even ingaan. En ik zie daar een boot met characters voorbij komen. Dat is ook wel hier, dat was Pocahontas die daar voorbij ging. Je zag het niet op camera. Maar dat gebeurt ook hier. Door de rivieren heen zijn af en toe wat boten met onaangekondigd met characters. En het leuke aan
Het Stuff to be a Bug is op het moment dat je naar de attractie naar binnen loopt hier in de wachttijd, kom je dus heel dicht bij de Tree of Life. Want die staat echt letterlijk, we staan er gewoon onder, je kan het zien. Super tof. Wat ik persoonlijk echt leuk vind aan het park is dat het helemaal aangekleed is met dieren, dat vind ik sowieso top. En dat het gewoon echt wel te doen is qua drukte nu vandaag. Kijk, nu kan ik het helemaal makkelijk zeggen, want hier is helemaal niemand. We komen hier bij olifanten, ja, dat is echt wel hier tof. Neushoortje. Olifant. Ja, het is mooi, je kan het op papier bedenken, maar dan moet het ook nog uitgevoerd worden. En dat is gewoon super tof hoe dit is. Maar fijn, we gaan de attractie in. We hebben 10 minuten wachttijd. Ik denk dat het gewoon 10 minuten lopen is. Want we komen niemand tegen. Zo, en we zijn uit It's Tough to be a Bug. Je mag daar niet in filmen. Het is een soort show met scherp en allemaal 3D dingen. Dus dat is top. En we zitten hier even lekker binnen. Super cool. Airco hier, dus dat is echt wel belangrijk. En we hebben even wat eten gehad. En ik zal het er even bijschrijven. Nou, wat er in beeld komt is al de grote Fanta. Fanta Orange. Even groot als jou. Ja, even rood. Dat is wel echt lekker. En we hebben allebei een side salad. Ja, Caesar salad is allemaal niet heel bijzonder. We hadden eigenlijk vorkjes mee moeten nemen. Vorkjes? Voor dit. Moet je zo weten. Ik kan nog even zoeken naar vorkjes zo. Voor Marije. Mini pizza. Een pizzatje met sausage en pepperoni. En ik heb een ciabatta met een soort kip, parmezaan. Het ziet er goed uit. We gaan het proeven. En ook hier is overal weer gratis te krijgen ijswater. Ik moet zeggen, ze smaakt hier minder naar glow dan in Magic Kingdom. Dit smaakt wel goed. Ja. Dit is Ik dacht dat het door de ijskont kwam. Dat dacht ik echt ook. Ja, dit is wel goed. Gratis, gewoon bijvragen, is helemaal niet gek. Iedereen doet het. En hier met al die hitte moet je dat ook gewoon doen. Wij gaan het even lekker opeten. Dit is een restaurantje Pizzafari. Pizzafari. Niet pizza, het is een safari, maar Pizzafari. In Afrika, gedeelte. We gaan even lekker lunchen. Eet smaak. Bon appétit. We hebben de leidinglijn ingezet om in ieder geval Mickey en Minnie te gaan bezoeken. Want daar staat gewoon heel gek genoeg de langste wachttijd. Daar moeten we nog een half uurtje voor wachten. Dus tot die tijd kunnen we in ieder geval even een attractie doen. En dat wordt Dinosaur. Standby entrance, 5 minutes waiting time. We treffen echt een rustige dag hier in Animal Kingdom, geloof ik. Echt goede tijden. We gaan snel naar binnen. Ik ben benieuwd. Okay, now let's go get that dino. Computer, what are you tracking? Styracosaurus. Not our dino. Warning, meteor shower in range. Just little one. Oleoramus. Hadrosaur. We komen net uit Dinosaur, wat vond je ervan? Nou, alleen. Ik weet niet van tevoren wat ik kon verwachten ervan. Nee, ja, ik ook niet. We hebben begin een klein stukje gefilmd, dat zag je, maar daarna ging het gewoon niet meer. Want dat is gewoon echt heftig, dus ga dat zeker beleven als je hier bent. En we gaan nu richting onze meet and greet met Minnie en Mickey in een safari park. Dan gaan we even doorlopen, even kijken waar dat is. Yes, safari life, very nice. Did we do a safari today? We're gonna come inside the circle on top of the flower. Take his arm and we're gonna look right here at these birds one more time. 3, 2, and 1. Oh, a little delayed, no worries. Oh, wat leuk. Ja, dat is best leuk. Echt heel snel. We zijn binnen een minuut zijn we klaar. Ja, wel een paar foto's weer erbij. Ja. En allebei ook nog alleen met Mickey en Minnie, dus dat is ook leuk. Ik ben benieuwd, ja, ik heb niet echt gekeken hoe ik jullie neer heb gezet, maar volgens mij heb je het idee begrepen. Op de foto, het is een van de weinige plekken waar je dus met Mickey en Minnie tegelijk kan. Ja. En we hadden geluk, want Minnie was er net niet, dus we zijn er wel weer samen. We waren van plan om een individueel lightning lane te kopen, maar toen we hier aankwamen stond er 25 minuten op de borden. We moeten nog zien of het ook echt 25 minuten was, maar we lopen hier nu in ieder geval wel. En wat is het een prachtige wachtrij om doorheen te lopen, zeg. Flight of Passage. 25 minuten, dat is echt geen tijd.
Als je nagaat dat hier soms ook 80, 120, 140 minuten staan, is 25 echt, nou goed, zoals ze hier in Amerika zouden zetten, een real bargain. Wat? Waar komen we? Waar ben je? Oh, daar. Dit is echt heel vet. Kan je nagaan dat je hier normaal ook gewoon kan staan. Dat je staat te wachten, dat je buiten al kan staan wachten. Ja, ik heb geen idee hoe lang dit nog duurt, maar super tof. Heb je zelfs een wc in de wachtrij? Ja, kan je nagaan. Wc's in de wachtrij. Hoe lang je dan zou kunnen staan. Wow. Ja, dit is bizar. Echt bizar. Jade Salim. Ja, en we lopen gewoon nog steeds door. Het is echt niet te geloven. Je ziet ook gewoon hoe blij ik hiermee ben, want ja. We gaan nu al gewoon naar de pre-show. We gaan nu al naar de pre-show. Zin in? Ja. Echt mooi hier, hè? Ik ben heel benieuwd hoe dit is. Ja, ik ook. We gaan het zien. Is het iets van 3D of zo? Dat niet. Nee, het is gewoon een scherm. 5 en 6. Prepare pressure doors. Systems ready. And we'll call it Ikron, or as we call it, a Banshee. The way you're gonna do this is by being matched to something called an avatar. And I'm here to help you guys get ready. Like I said before, you're going to be matched to these things called avatars, which look a lot like the Na'vi. They're created by blending human DNA and Na'vi DNA. Once we match you to an avatar, thanks to a special link chair, your mind will be able to control that avatar. Using avatars to fly this way was all figured out by my boss, Dr. Jackie Ogden. She leads our science team, which is part of the Pandora Conservation Initiative, and we're here in the Valley of Moara studying banshees and their environment. Thanks to science, avatars can ride on banshees too. That's why you're linking to an avatar. It was Dr. Ogden who restarted the Avatar program. It's because of her that you're able to go through this rite of passage today. Alright, you've all been matched with avatars. Y supervisen a sus niños. Gracias. Great drivers, make sure seated, make sure you slide grips all the way forward. You're up against that chest pad and you're down forward on the Wat was dit? Ja, dat is normaal. Dit is mijn favorite ride tot nu toe. Ik heb geen woorden. Ja, ik ook. Fantastisch. Echt fantastisch. We zijn weer toe aan een break. Lekker in de airco. Lekker even een breakie. We zitten al voor de tweede keer in het tentje. Tweede keer een grote Fanta. Nee, dit is een, dit is een medium. Net hadden we een grote. Nou, dit is een medium. in Nederland is dit XL. Ja, oh man, wat een dag. En we zijn net dus 2 keer achter elkaar in Flight of the Passage geweest, wat een luxe. De eerste keer was echt gewoon helemaal doorlopen. De tweede keer hebben we misschien 5 minuten even moeten wachten totdat we in de voorshow konden. Maar wat een attractie is dat, zeg. Het is, nou, ik heb er gewoon geen woorden voor. Het is echt niet normaal. Het is denk ik echt de beste attractie waar ik ooit in ben geweest. Ja, nou ja, ik denk het ook. Gewoon hoe het er helemaal omheen uitziet, hoe de ride is. Ja, het begint al als je daar buiten loopt. Ja. Dan ben je daar gewoon echt, voor je gevoel. Ja. En binnen al helemaal. Ja, en ze zeggen dat als je s'avonds bent, dan is er ook nog een beetje lampjes. Nou, het park gaat om 7 uur dicht, dan gaat het hier een beetje schemeren. Dus we gaan zien of we dat nog mee gaan maken of dat we dat bewaren voor een andere video. En ik weet nog dat ik op het begin van de video zei, ja, en ik zie ook weinig op YouTube mensen die dan ook echt hier de dieren laten zien. En dat ga je ook niet in deze video zien, excuses daarvoor. Maar daar heb ik wat leuks op bedacht. We komen hier zeker nog in deze 2 weken terug en dan gaan we een video maken waar we alle gebieden bij pakken. Van Afrika tot Dinoland, USA, tot Azië, tot Pandora. Volgens mij mis ik er nog eentje. Nou goed, maakt niet uit. Discoveryland hebben we nog.
dat we die erbij gaan pakken. Gaan we kijken, oké, wat zijn de attracties die daar zijn, wat kan je daar vinden, welke dieren kan je daar vinden. En dan wordt het echt een video die daar meer op geënt is. Maar ja, dat is een andere video, dit is niet hier. Wij gaan zo meteen alleen nog eventjes in deze video naar de Lion King show. En daar gaan we ook al beelden van schieten. En we lopen hier in een, ja, eigenlijk in een jungle. Het is hier lekker rustig, er is hier helemaal niemand. Dat is echt lekker. We komen net uit de show van The Lion King. Wat vond je ervan? Heel gaaf. Het was meer een beetje een circus show in plaats van een musical. Ja, klopt ja. In Parijs is het natuurlijk echt een beetje de film, The Lion King, in musical vorm. Ja. En hier is het echt wel, hier zitten er animals nu. Hier is het echt meer een circus show met mooie wagens ook, van die carnavalwagens. Ja, het was echt super tof. Echt leuk om dat nog even mee te pakken. Ja. En ik denk dat dat ook gewoon eventjes het einde van deze video gaat zijn van deze dag. Terwijl wij hier nog een beetje rondlopen richting, ja, eigenlijk waar dus allemaal dieren zitten. En ik loop er een salamannetje voorbij. Hier zit nog een schildpad. Ik zie hem inderdaad zitten. Mag niet voeren. Mag hem niet voeren. En we staan hier onder, daarachter zien hem, onder de Tree of Life. En waar ben je? Daar ben je. Vandaag was een fantastische dag hier in Animal Kingdom. We hebben eigenlijk alle attracties gedaan die we wouden doen. En die hebben we ook mooi voor jullie op beeld gezet. Maar het is zeker niet de laatste keer dat we hier kwamen. Want we gaan hier nog terugkomen. We gaan alle gebieden uitsplitsen. Wat zijn nou de attracties die je kan vinden? Waar kan je ze vinden? Wat kan je er ook als snacks halen? Dat is ook natuurlijk wel belangrijk. En welke dieren zijn er? Want het is tenslotte eigenlijk ook gewoon een soort dierentuin. We hebben weinig dieren gezien. We hebben eigenlijk helemaal, ja, in de safari hebben we dieren gezien. En ik heb jullie dieren beloofd, dus die krijgen jullie maar niet in deze video. Vond je dit nou een toffe video en wil je meer van ons zien? Wil je dus die dieren wel gaan zien? Wil je Magic Kingdom zien? Epcot zien? Hollywood Studios? Island of Adventures? En welke hebben we nog meer? SeaWorld willen we zien, Busch Gardens en gewoon Universal Studios. Die parken allemaal. Dan heb ik de waterparken nog niet eens opgenoemd. Ja, abonneer dan op dit kanaal, want dan ga je die video's ook allemaal zeker zien. En ook daar gaan wij verschillende video's maken, ook van de gebieden die er zijn. Dus vond je dit een toffe video, vergeet dan niet te abonneren. Bedankt voor het kijken en hier vanuit het prachtige Animal Kingdom in Orlando zeg ik dankjewel, bye bye en we zien je graag bij de volgende video. Hoi hoi!